Welcome, uh, aarde mensen. This is the weekly lesson voor de Stier Maagd Steenbok. Er is een week, dames en heren. Geen liefde is gestuurd. Sommigen van jullie draaien je rug naar een problematische situatie. Je besluiten, hier wil je niet verder op in. Jullie besluiten om een issue even weg te zetten, omdat je recognize daar er zijn oneerlijkheid door anderen en dat een groep van mensen creëert some sort of oneerlijk spelletje waar je recognize je have a vijand en je stap terug en besluiten hier niet verder in een situatie te gaan. Hier zien wij, sommige van jullie moeten some sort of a beslissing maken. Ik ken family issues met geld, dat soort van situatie. Ik zie heel veel liefde wordt gesteund aan jullie. En sommige van jullie recognize wat een weeskal, dat een weeskal en de waarheid niet gesproken. Verdriet voor jullie maakt man. Een einde komt op voor een tweeling en een weeskal. Mensen recognize dat een tweeling en een weeskal had some sort of een geheim. In de huis van liefde, de dagelijkse gebruikenis met anderen. Sommige van jullie laten geen liefde laten schijnen vanwege doordat je recognize dat een groep van mensen hadden heel veel geheim. Problematische situatie thuis komt tot een eind. Mensen recognize dat een waterman sprak de waarheid niet. En een waterman aan zijn vrienden en kennis heeft geliegen en bedreigd. En de geheim is nou boven water gekomen en heel veel liefde wordt getoond aan sommige van jullie. Mensen recognize omdat de weeskal vrouw gaat naar de bodem van de situatie toe uitzoeken en aan een einde brengen. En ik zie dat geluk komt voor oude mensen in deze week, omdat oude mensen krijgen soms soort van een bericht, soms soort van gezondheidsklachten, soms soort van berichten, issues dat oude mensen ging door, soms soort of positive news. Kom dat een eind is hier en some sort of oplossing komt voor ze. Als we bekijken, sommige van jullie is emotional over situatie met geld, emotional over situatie met kinderen. Sommige van jullie recognize dat een wrong person have created heel veel oneerlijk spelletje in je leven. Dan liefde wordt vertoond in de tweede huis. Het tweede huis is het huis van geld. Stiermensen gaat liefde even laten geven. Stiermensen recognize that that was some sort of a undesirable spelletje that was creëerd. In de huis van de tweeling, de derde huis, het zit niet goed voor een tweeling. Een eind komt voor een tweeling. Communicatie, mensen recognize some sort of a communicatie van een tweeling en een weeskal was niet gebaseerd op feiten. Mensen recognize dat deze mensen hebben niet de waarheid gesproken. Een weeskalvrouw gaat stevig in zijn schoenen staan om een problematische situatie op te lossen, omdat deze weeskalperson nou recognize that that was some sort of an oneerlijk spelletje dat de waterman heeft gedaan. Als we kijken naar de huis van vrienden en kennissen, balance out de financial situatie met vrienden en kennissen. Dat heeft mee te maken met geld. Kom op. In de huis van de zesde huis is liefde aan de huisfront is daar niet, omdat heel veel van jullie is zo emotional over een problematische situatie dat je focus op dat issue dan liefde te vertonen. En de weeskal heeft geen voet op te staan, omdat mensen recognize dat de weeskalvrouw niet de waarheid gesproken. De eind komt op voor een weeskalvrouw en een tweeling. Nou, een andere weeskalvrouw zit echt haar familie te beschermen van een oneerlijk spelletje. En voor de rest van de weeskalmensen dat jullie hebben mee te maken, je overkomt deze mensen omdat de mensen hebben geen voet op te staan.
Communicatie is now out en die recognized dat een waterman had een scorpion heel veel documentatie of een scorpion informatie had gegeven aan iemand anders. En mensen krijgen in zich en nou recognize wat deze waterman heeft gedaan. Dus de waterman mensen worden opgepakt of worden gepakt voor een situatie. Deze persoon gaf een scorpion informatie en data uit en mensen krijg in zich en recognize dat deze man had some sort of a geheimhouding waar deze man met een groep mensen access data en informatie en gaf het aan andere family om in Nederlands te komen en mensen gaan dat nou recognize. Deze man wordt gepakt. In the house, the negen house is over Jupiter. Jupiter is the house van geluk. Mensen nou recognize it's over a Steenbok man and the family. And a huge problematic situatie komt op voor een maatman en een Steenbok man en de relatie en problemen. Mensen nou recognize dat een Steenbok man het geliegen en bedrieger. En een Steenbok man manipuleert de situatie door te dragen documentatie en informatie dat was niet van ze. En te hebben creëer heel veel chaos voor een couple of chaos voor zijn partner of chaos met een relatie. Dat komt wel op. In de huis van work en career leugens en deceptiveness en heel veel van jullie gaat nou achterkomen hoe mensen tweeling en de waarheid niet gesproken. Mensen recognize dat de tweeling falsify informatie en documentatie. Mensen krijgen inzicht over de leugens en deceptiveness van de maakman en de tweeling en wat deze mensen hebben gedaan. Dus 10 house is over leugens, oneerlijkheid, deceptiveness, okay? Dus als we recognize de geheim, een waterman en een groep van mensen had heel veel geheim over papier, digital documentatie, informatie, hoe ze falsify, access, data en informatie van anderen en gaf het onze eigen mensen en mensen ook krijgen inzicht en recognize a foul play that had gespeeld in a huge corporation institution where a documentatie en informatie was geaccessed bij een waterman en deze waterman gaf een scorpion informatie aan iemand anders en now it komt allemaal uit. A cycle is now over and there is some sort of a karma that sommige van jullie hebben mee te maken. De karma is now over vanwege doordat de geheim is nou boven water gekomen en mensen krijgen inzicht en recognize that there was heel veel oneerlijke spelletje door andere mensen. En there was some sort of a situatie dat had mee te maken met de manipulatie van data en informatie. En mensen nou krijgen inzicht en krijgen een verstand van een oneerlijk gebeurtenis dat is gebeurd. En dat was aan het gang en het spelen. Dus a cycle is now over because Saturn komt in om een karmatic, problematic situatie tot een eind te brengen. En daar leven op voor sommige van jullie some sort of positive news. Omdat mens gaat nou recognize dat there was some sort of a oneerlijk access van informatie, data, dat was niet van boven water. Voor stiermensen, we zien jullie stierman verdrieten, van jullie stierman verdriet over some sort of relatie dat jullie hadden. En je gaat some sort of relatie of huwelijk tot een eind brengen. Heel veel van jullie stierman is nou gepakt. Mensen recognize dat jullie stierman kunnen iets had gedaan dat was niet boven water. Jullie stierman is nou gepakt. Dan zien wij voor de maakmensen problematic situatie. Heel veel van jullie maakmensen nou recognize dat actie dat je had genomen in het verleden, pak je nou terug. Nou, en maakvrouw recognize dat there is some sort of chaos. En jullie maakvrouw recognize dat mensen hebben je in een chaotic situatie gebracht.
waar het is iets wat hebben mee te maken en gaf je documentatie en informatie dat je zou nood moeten hebben of je hebt geaccess deze data en informatie. En de situatie met jullie maakt mensen, als je recognize, is een problematieke situatie met geld. Maakt mensen dat is getrouwd of in some sort of contact met een tweeling, een voor een tweeling en een weeskal. Mensen nou krijgen in zich ook een tweeling en een weeskal manipuleren een situatie. Als we kijken de energie van de Steenbok en ze partner, de locus en deceptiveness, en die recognize dat een groep van mensen werk tegen jullie Steenbok en je partners, jullie Steenbok en je familie. En deze cycle nou komt tot een eind, omdat mensen krijgen inzicht en hebben een verstand van wat het gespeeld en hoe mensen manipuleren een situatie. Dus eind van the week komt some sort of a positive news binnen, waar some sort of a problematic situatie komt tot een eind en sommige van jullie krijgen zoiets als ik ben hier blij dat deze situatie is nou opgelost en dat iemand heeft gerecognized en zien dat daar was oneerlijkheid over een vervelende problematic situatie. En dit is nou tot een eind gekomen. Dus ik wens jullie een zeer positieve week. Het is geen week voor liefde. Problematic situatie met de weeskal. Een weeskal heeft geen voet op te staan. Mensen recognize dat een weeskal uit de waarheid niet gesproken. Dit komt uit en een positieve eind to een situatie. Oude mensen dat ging door some sort of chaos. Een kreefman wordt gepakt voor een oneerlijk spelletje wat hij heeft gedaan. Die pakt een kreefman hier aan daarvoor. Dus dames en heren, ik wens je een fijne week. Namaste, tot volgende week.